de slag om de skierstens. Wat voor festival is het? Nou, we bezieken echt de lette middenziel een beetje cent te litten, omdat dat echt de tijd is waar u dus toer komt. Maar de skiersteens zelfs is net is geen spoor van een hele grote veldslag of zo. Er is wel eens een granieten kanonskogel gevonden en wel eens wat wapentuig of zo. Maar net dat je daar de lieken uit de groen helly. Nee, wat dat betreft zeggen we de slag echt een beetje als een slagje om. Hè? Het hoeft net per se de gewelddadige bezetting te hebben. Ja. Wat ik aan het doen ben, ik ben hier als soldaat. Soldaat? Ja. En waarom? Zo, omdat het leuk is. Ja? Dan valt het Wat vind je er zo leuk aan? Ja? Nou, je mag mensen steken met een zwaard. Oeh, ja? Ja. Dat is toch heel gevaarlijk? Nou, valt wel mee als hij van piepschuim is. Oh, oké. Maar dat is wel aardig in die rol. Ja. Ja, dat leidt hij wel een beetje. Wat bist dan, een ridder of wat bist? Dus nu ben ik de commandant en ik kan uitstekend vuren met het meest nieuwste middeleeuwse wapen. Oh. Het handkanon. Jezus, hey. Ik werd er gewoon een beetje bang van, maar dat hoeft net toch? Nee. Voorwaarts! Vooruit! In de rij blijven. Je bent wel heel streng, hè? Ja, oké, ik ben ook de commandant. 1, 2, 3. Dan ben je streng, hè? 1, 2, 3. Anders luisteren ze niet. 2, 3. In de rij. Stoppen maar. Stop. Halt. Wat gaan we nou doen? Een veldslag. Oei. Ja. En hoe sturen we ervoor? Ik heb ze nu in elk geval een beetje gemotiveerd. Ja? Ik hoop dat het ook gaat helpen. En hoe kun je ze motiveren dan? Ja, een beetje streng zijn en zeggen van niet tegen jezelf zeggen dat we gaan verliezen. Jongens, kom op hè! We gaan aanvallen met 2 groepen. Eentje gaat rechts, eentje gaat links van de fortificatie. Blijf maar zitten dan alsjeblieft. Hoe gaat het? Goed. Ja? Het is lastig, maar het gaat wel goed. Wat is lastig? Deze dingen zoals waar, maar voor de rest gaat het wel goed. Ja. Ik heb al 2 mensen afgemaakt. Oh ja, oh. Maar 2. Ja. Jens kan er nu gaat met een groep van rechts mee. Ik ga met de die van links mee. Het gaat wel goed. We hebben de eerste aanvalsslag hebben we gewonnen. Oh, gelukkig maar. Dus ik denk dat we deze hebben wel kans om het te winnen. Alleen weten ze nu wel wat onze tactiek is. Ah, je leert er ben je wel aardig bij, hè? Want die ben wel aardig Ja, fanatiek. die komen heel oors tussen dat ze afzetten binnen. Minder ik bang voor, ja. Hey, maar wat herstel maar die tiert? Ik ben docent skiernis en ik doe ook een middeleeuws zwutvechtje bij de Friese Vrijvechters in Ljouwert. Dat is mijn stukje Libyende skiernis wat ik doe. Voor de rest doe ik het vooral in mijn klaslokaal en net te vol in mijn vrije tijd. Want dan, ik kijk tijd van horen dingen nederig vanzelf. Maar zo'n weekendjes als dit is wel heel mooi. Je hebt hier altijd al verdreemd om samen zo'n man op de Ja, foto te oh, nemen. nee, ik ben gek op man, maar in kostuum. Wat ga je om met deze tiert? Ik vind het een interessante tiert. Ja, Jood is ook wel een interessante tiert, daar net van. Maar het weer vroeger van Lietsa van al Floris, Sjen Rutger Houwer, echt een goede vrees. En dan denk je van, dat moet lekker ek. Nou, dan ben je oud en dan doe je. Maar joh, hebben we dit ik thuis hingen, dus maar dit is net alleen voor nou. Nee, dit is gewoon. Wij doen reenactment heet dat, maar een mooi Nederlands woord. Wij doen dit gewoon naspelen van de middenziel als groep.
Het zijn al je mensen met hetzelfde hobby en dan kom ik aan het zien en dan kun je een leuke ding te doen, zoals een veldslag aan. Ja, altijd leuk. Ja, je vriend een beetje aan de slaan, dat is mooi toch? En dat is het. De winnaar is Sebastian Heel Hendrik.